De Sportcast wordt mij mogelijk maken door Kunststof Kozijnenfabriek Heerenveen. Het is 10 augustus en dit is de Sportcast. Mij om tafel de Cambuur-trainer Johan Plat. Johan, mooi dat je er bent. Wat was de laatste keer dat jij iets hebt toegezegd, maar achteraf dacht, had ik maar afgebeld? Poeh, dat weet ik niet. Te lang geleden. Niet vandaag in ieder geval. Nee, waarom? Nou ja, misschien na afgelopen vrijdag dat je dacht, Mag ik dan niet meer buiten komen? Of, van mij wel. Wij zijn heel blij dat je er bent. Nou, daarom. Wanneer wie verdijlen het, keer Roelof, dat sto iets tas zijn hier, dus, maar toch zie ik dit maar hoor zijn. De kapper? De kapper? Nee, geen idee. Ja, dat is wel heel lang. Nee. Ik had het Toskedokter een keer aan. Dan maken ze die uitspraak en die begon me toch te burgen, jongen. Dat ik dacht, oh god, Hier die maar hoor zijn. hier kan maar al zijn. Het is een nagelnaaien en roodvolle natuurlijk aflevering van de Sportcast. Sportclub Heerenveen verslacht concurrent FC Twente en begint op een goede manier onder het nieuwe eredivisie-seizoen. De kennismaking van Cambuur voor een stuk pijnlijker, maar een hudde 4-0 nederlaag tegen concurrent Excelsior. Mijn naam is Ander Faber en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. De opening van het Eredivisie-seizoen 2026-2027. De comeback van Cambuur op het hoogste niveau van Nederland. Het is toch altijd zo'n moment, de eerste competitiewedstrijd van het seizoen, dat je een beetje kriebeltjes in je buik krijgt, dat je er zin in hebt. Minuut 18 en het is 0-1 voor Excelsior. Toch een doelpunt van Jegoyan. Excelsior hier op een 0-12. Het is de invaller, de Belg, Luca Ooyen, die te bakken. En dus is het 1-0 van Sportclub Heerenveen. Jo, Jere de speaker omroepen, want het is 0-4 worden voor Excelsior. En wie het? Een makkelijke overwinning? Nee, zeker net. Maar ze pakken hem wel. Heerenveen, Twente, toch Luca Ooyen, 1-0. Het is een fiasco, zo kan je het nemen. En de spelers, de trainer van Cambuur zullen nooit de tekentafel matten. Want oors wordt die comeback in de Eredivisie een heel lang seizoen. En ze zitten er klaar voor. De heren natuurlijk Willem Vermeldvoort, Roelof de Vries en Johan Plat. De trainer van Cambuur. Ja, ik zeg dan nog de nieuwe trainer, maar het nieuwe is ondertussen wel af natuurlijk. We moeten het natuurlijk, Johan, even over afgelopen weekend hebben. Toch? Want ja, de jubileumconcerten van Jan Smit voor een Volendammer, zijn die speciaal? Ja, ik heb er ook veel over gehoord, maar ik ben niet geweest. Je bent niet geweest? Nee. Nou, laten we het dan toch maar over dat andere van afgelopen weekend hebben. Want ja, zonder gekheid, had je het denk ik wel een beetje anders voorgesteld vrijdag. Uiteraard, ja. Ik had niet verwacht dat we zo voor de dag kwamen. Nee. Heb je daar dan slapeloze nachten van? Hoe gaat zoiets? Hoe verwerk je zoiets? Nou, dan ga je kijken wat je moet verbeteren en wat je goed hebt gedaan. En dat hebben we gedaan. Dat begint dan gelijk vrijdagavond in de trainerskamer al? Of gaat iedereen naar huis wel. en begint het zaterdagochtend? Nee, ik heb vrijdagavond nog wel even lang teruggekeken, ja. Ja, van Henk de Jong weten we dat hij eigenlijk nooit heel goed sliep na een wedstrijd. Hoe is dat bij jou? Nou, dat is... Je bent, of je nou wint of verliest, speel je toch die wedstrijd nog wel af. Dus meestal maak je niet heel veel uurtjes. Nee. Hoe zit dat bij jou, Roelof? Na een wedstrijd heb jij ook adrenaline? Slaap jij ook minder? Ja, vooral bij uitwedstrijden moet ik altijd even van het autorijden nog weer bijkomen. Maar ik denk wel iets minder dan een voetbaltrainer, omdat je er iets minder in zit en iets minder emotioneel bij betrokken bent natuurlijk. Iets veel meer denk ik. Maar ik vind het altijd, ik moet altijd wel even de adel in de zak houden. Omdat je natuurlijk ook een product neer wil zetten met je commentaar in je interviews en je artikelen die je schrijft. En dan, dan moet je in je hoofd ook altijd even bijkomen. En ik kan me voorstellen dat je als leidinggevende aan een team van, aan hoeveel mensen geef je leiding uiteindelijk? Een stuk of 30? Ja, als we er iets van tussen de 30 en 40 zijn. Ja, nou ja, dat best wel veel verantwoordelijkheid met zich meeneemt. Dat je daar dan wel... Dat het wel in je hoofd rondspint. Heb je een hele wedstrijd meteen vrijdagnacht eigenlijk dan weer teruggekeken? Ja. Want je woont in Leeuwarden nu? Ja. Dus dan kom je thuis en een laptopje aan of wat dan ook? Nee, dat heb ik nog op de club gedaan. Oh ja, dat klopt nog, ja. Ja. En toen? Toen deed je hem weer uit? Nou ja, dan wil je de volgende ochtend de wedstrijd bespreken. Dus dan moet je toch wat dingen hebben voorbereid. En dan kan er ook een streep onder. Natuurlijk komen we nog wel op bepaalde dingen terug deze week. Maar ook het mentale gedeelte is belangrijk. Dat we dan dat ze in ieder geval dat hebben besproken. En dat we dan nog een vrije dag hebben daarna. Ja. Los van die uitslag, waar was je nog het meest chagrijnig of teleurgesteld in?
Nou, dat ging meer om de dingen waar we al die weken mee bezig zijn geweest. En dat we sommige dingen waren vergeten. En dat vond ik jammer. Ja, dat klopt. Want ik heb dus de voorbereiding bij jullie meegedraaid. Ik heb bij die besloten oefenwedstrijd in Epe tegen Utrecht. Daar zag ik een heel aanvallend Cambuur. Die, nou, ik denk 90 minuten lang is misschien wat overdreven. Maar oprecht sowieso de eerste helft en 60 minuten het eerste uur de baas was over Utrecht. Aanvallend. Dan krijg ik op maandag altijd hier in de podcast van ja, hoe staat Cambuur ervoor? Ik denk, nou, dit ziet er echt heel goed uit. Dit komt helemaal goed. En dan komt die eerste wedstrijd en dan zie je daar dus ook helemaal niks meer van terug. Had jij datzelfde gevoel als ik? Ja, dat is wat ik bedoelde na afloop. Dat we niet hebben gedaan wat we eigenlijk terug willen zien. En dat gaat dan om dingen als vooruit verdedigen, doorstappen. En ook aan de bal zat er wat angst en twijfel in. En ik denk dat een groot gedeelte ook logisch is, hoor. We hebben, ik denk, 9 debutanten. We hebben jongens die voor het eerst een eredivisiewedstrijd spelen. Dat is jullie team. Alleen Amova had eredivisie ervaring. Nou ja, dat is ook waar we mee te maken hebben. En die jongens kunnen echt wel wat. Maar die willen heel graag. En misschien was dat nu te graag. We gaan het er straks natuurlijk nog verder over hebben. We gaan eerst naar de stellingen. Vast onderdeel van het programma. Roelof, we beginnen met jou. Door de uitgebreide staantribune pakt Heerenveen dit seizoen meer punten in thuiswedstrijden. Ja. Ja. Ik durf wel te zeggen dat een paar procent... Toch wel. Willem, ik ben mij afgelopen vrijdag rot geschrokken van Cambuur. Ja, zeker. Maar dat heb ik net gezegd. Johan, 4 of 5 nieuwe spelers is niet genoeg. Er moeten er meer bij komen. 4 of 5 moeten er zeker bij komen. Dus maar de stelling is, er moeten er meer bij komen. 4 of 5. Dus de stelling, nee, er moeten niet nog meer. 4 of 5 is genoeg. Willem, ik was achteraf vrijdag liever naar het jubileumconcert van Jan Smit gegaan als naar Cambuur tegen Excelsior. Ik heb echt een enorme zwak voor Jan Smit. Ja, dat is serieus waar. Dus ja? ja? Nou ja, gezien de uitslag wel, ja, zeker. Ja, tuurlijk. Roelof, Heerenveen moet op zoek naar een nieuwe keeper. Nee. En Johan, heel Leeuwarden staat in de brand, maar ik maak me eigenlijk nog niet zo druk. Ik maak me altijd druk. Je wil wedstrijden winnen, maar dit was 1 wedstrijd. En er zijn er nog 33 te gaan. Ja. Want mensen inderdaad die het glas half vol hebben, die zullen zeggen, Cambuur staat op 3 punten van de koploper. En mensen die het glas half leeg hebben, die zullen zeggen, het wordt een kansloos seizoen, want er wordt dik verloren van een concurrent in eigen huis. Jouw glas is half vol. Nou, ik denk dat daar heel veel tussen zit. Laat ik het zo zeggen. De nuance, zeg maar, zit ertussen. Ja. Jullie zagen dit in die zin beide niet aankomen? Willem, Johan? Ik totaal niet. Nee, dit was voor mij ook een complete verrassing. Want ik werd vorige week nog gevraagd, wat verwacht je van de wedstrijd? Ik zei 3-1. Daar ben ik ook meerdere malen aan herinnerd het afgelopen weekend. Maar dat heeft te maken met het feit, kijk, ik weet wel, de selectie is jong. Absoluut. En daar moet versterking bij komen. Daar komen we straks wel op. Dat ligt iets ingewikkelder. Maar klaar, je hebt toch de eerste wedstrijd, hoe je het ook bent of keert. Maar je speelt tegen Utrecht, wat ik al zei. Maar je kan ook zeggen, dat was 1 prima wedstrijd. Maar Rode JC was een moeizame overwinning. Was natuurlijk ook nog een beetje eerder. Nederlagen tegen Excelsior, tegen Volos, tegen Bologna. Ja, maar Volos vind ik in die zin niet meetellen. Want Volos was een wedstrijd waarbij je een tweede elftal opstelde. Dus heb je uiteindelijk... dat was met Utrecht ook zo. Speelde ook de tweede wedstrijd met de jonge spelers. Dat zijn 2 wedstrijden. Ik bedoel nou echt de eerste wedstrijd van de nummers 1. De basis tegen de basis. Die hebben ze gewonnen. Ja. En tegen Volos was het de wissels in de tweede helft. En toen hebben ze uiteindelijk verloren. Nou, dat vind ik niet heel schandalig. Want dan kregen jongens als Wessel van der Goot bijvoorbeeld de kans. Dus daarbij dacht ik, nou, het valt wel mee. Was geen excess. En Bologna is een Serie A-club. Dus laten we dat niet vergeten. Die hebben gewoon 40 man op papier staan als het moet. Maar ik dacht dus, Excelsior komt eraan en het is een concurrent. Nou, je hebt het stadion, het is nieuw, het is het debuut voor de trainer. Die heeft er uiteraard heel veel zin in. En je denkt, hier gaat het echt komen. En in het begin zag ik ook wel, het zit er een beetje aan te komen. Het was een beetje de eerste 10 minuten. Maar na die 1-0, toen zakt het zo ongelooflijk in elkaar... dat je gewoon eigenlijk, denk ik, de 1-0 viel in minuut 18 ongeveer... dat ik denk ik 70 minuten lang naar de wedstrijd heb zitten kijken... waarvan ik dacht, wat gebeurt hier? Kun je dat, Johan, dan vanaf de zijkant... ben je bemachtigd om dat recht te zetten? Ja, als we naar de uitslag kijken, nee. Maar hoe probeer je de grippen weer op te krijgen? Nou, je bent hier long uit je lijf aan het schreeuwen. Maar dat is lastig te bereiken, hoor, in een vol stadion. Maar inderdaad, in het begin gaven we 1 goede kans weg.
Maar verder was er niet heel veel aan de hand, denk ik, tot die goal. Kregen wij zelf ook nog 1 of 2 goede mogelijkheden. En daarna zakten we inderdaad ver weg. Ik denk wel dat we na rust wel echt nog een paar keer echt goed voor de goal komen. En dat het er een stuk beter uitzag. Dan moet je een goal maken. En dan komt er misschien weer wat hoop bij. Nou, dat lieten we toen na. En dan komt er zo'n corner en dan is het natuurlijk afgelopen. Maar er is vooraf veel gesproken over je speelstijl. Dat draag je ook uit. Je bent assistent van Dick Schreuder geweest. Een beetje hetzelfde idee. Er zitten wel andere connotaties aan. Maar bijvoorbeeld als je ziet dat je Gojan de tijd van zijn leven heeft, omdat hij als rechtsbuiten heel veel ruimte heeft. Denk je dan niet op een gegeven moment, misschien moet Jette toch maar eens even een keer terugzakken? Of blijf je echt vasthouden aan het speelsysteem? Nou, ja, dat is wel interessant dat je dat zegt. Want ik denk dat bij veel momenten wij juist te laag stonden. Dus daardoor werden de afstanden heel groot tussen de laatste linie en de voorste linie. En bij momenten had ik juist liever gehad dat we wat sneller doorstapten met de laatste lijn. En dan krijg je een ander beeld. En nu worden de ruimtes heel groot. En dan zie je er heel kinderachtig uit. En dat zijn dingen die we beter moeten doen. Dus eigenlijk hoger opstaan met de laatste linie, veld kleiner maken, zodat het voor Excelsior lastiger wordt om ja, zeker. Ik denk dat bij veel momenten Lucas zelfs in de laatste lijn stond. En hadden we nog een vrije man. En dat is iets wat we zeker op hun helft niet wilden. En dat gebeurde nu wel. En dan loopt de voorste lijn vooruit en de achterste lijn blijft staan. En dan wordt het lastiger. Klopt het dat jij en je assistent Henk de Jong afgelopen weekend intern met de vuist op tafel hebben geslagen? Zo van, ja jongens, er moet nu echt wat gebeuren. Er moeten nu snel een beetje nieuwe spelers komen. Ja, deze vraag die krijg ik al 6 weken. En ik geef al 6 weken hetzelfde antwoord. Of Laten we hem loskoppelen. Klopt het dat jullie intern met de vuist op tafel hebben geslagen afgelopen weekend? Nee, maar dit is iets wat al vanaf het begin duidelijk is. En waar we al met man en macht aan werken om op tijd spelers erbij te krijgen. Alleen het is gewoon niet zo makkelijk. Ik en iedereen binnen de club had het liefst gehad dat wij vorige week volledig compleet waren. Maar de realiteit is dat niet lukt op dit moment. En wat geldt natuurlijk zoek voor je elk nog? team in de Eredivisie. Ik bedoel, Nou, vorig jaar zat Excelsior. Ik sprak uitgebreid met Ruben voor en na de wedstrijd. Die zaten in hetzelfde schuitje vorig seizoen. Toen de competitie begon. Dat is nu wat het is. En daar baalt iedereen heel erg van. Maar we moeten wel roeien met de riemen die we hebben. Dus er is niet met de vuist op tafel geslagen. Dit is maar wij zijn doorlopend in gesprek. En we zijn doorlopend ook met spelers in gesprek. Om ervoor te zorgen dat ze naar ons toe komen. Maar het moet allemaal passen. Ja. Martin Wasinski van Schalke 04 werd afgelopen weekend genoemd als mogelijke nieuwe rechtsback. Wat kun je daarover zeggen? Ik heb het ook gelezen. Oh, alleen gelezen of weet jij er meer van? Ik weet er niks meer van. Nee? Nee. Echt niet? Nee, echt niet. Nee. Dus broodje aap, want het lijkt me dat de trainer op de hoogte is. Ja, dat kan je zeggen. Ja. Bemoei jij je met namen of zeg jij ik wil een linksback? Hoe gaat dat? Nou, in eerste instantie ligt de scouting bij de scouting en de eindbeslissing ligt bij Lars. En natuurlijk wordt dat ook met de staf doorgesproken. Dus wij krijgen regelmatig namen door en daar kijken we naar en dan geven we onze mening. En op basis daarvan wordt er een beslissing genomen. En wat voor posities zoeken jullie nog? In elke linie zoeken we nog spelers. En dat is dan iemand met ervaring in de zin van 25 plus, 30 plus? Of is dat... Dat zou heel mooi zijn. Maar dat ligt niet klaar. Tot nu toe is dat niet gelukt. Maar dat zou wel het ideale plaatje zijn. Verwacht je voor Fortuna ook al nieuwe speler of nieuwe spelers? Ik hoop het wel, maar ik kan daar nu niks over zeggen. Nee, want het is de vraag of er nog spelers toe happen. Of zijn jullie nog niet zo ver gevorderd met spelers in gesprek? Nee, wat je net zegt. Wij zijn wel bezig met spelers, maar dat moet allemaal doorkomen en dat moet lukken. Ja, nou ja, Martin Wasinski, daar zetten we in ieder geval een streep door. Dat is duidelijk. Roelof, hoe anders is de gemoedstoestand in het Abel Enstra stadion? Ja, die is wel lekker, die is wel goed. Het was niet een geweldige wedstrijd in de zin van kwalitatief. Vooral voor rust was het eigenlijk best wel matig, maar ook van beide kanten. Iets meer balbezit van Twente, iets meer druk op de goal.
Maar qua kansverhouding viel het ook wel weer mee. Dirk Prooper had eigenlijk de dikste kans met het goed schot op de lat. Die door de vingertoppen van Unestal nog op een lat getikt werd. Tweede helft kwam er wel wat meer energie in. Misschien, dat zei Robert Veldman naar de tijd ook. We kregen toch die Noordtribune. Of het nou te maken heeft met de vergroting van de Staattribune of niet. Tuurlijk, dat koppelen we gewoon aan elkaar. Natuurlijk, dat weet ik niet. Maar het was wel zo dat er toen wat meer de energie in kwam. Toen Heerenveen ook wat meer kansen creëerde en ook de goal maakte. Heerlijk assist van Trensko trouwens, vond ik. Die heb de hele wedstrijd eigenlijk niet gezien. Maar toch op dat moment staat hij er wel even. Dat is wel fijn. De combinatie van het publiek en de wilskracht van het team was wel fijn om te zien in die laatste 10 tot 15 minuten. Op het moment dat Twente met Vennegoor, Hesselink, Weghorst en Lammers met 3 spitsen ging spelen. Eigenlijk op dat moment met 5, 6 aanvallers op het team stond. Alles of niks speelde. Wat leuk was om te zien. Maar ze creëerden op die kopbal van Weghorst eigenlijk niet eens zo heel veel kansen. En Heerenveen kon dat met wilskracht eigenlijk wel een beetje uitspelen uiteindelijk. Met de hak over de sloot, maar toch. Ja, Een gewin van Twente als Heerenveen zijnde. Ik bedoel, daar zijn de verschillen qua budgettering natuurlijk best wel groot nog. Dan is dat toch gewoon een hele knappe prestatie van Heerenveen. Waarvan was je het meest onder de indruk? Ik denk misschien wel van Proper eigenlijk. Die toch wel heel foutloos is. Goed in de balveroveringen, goed in de passes naar voren. Het is toch wel lekker als zo'n speler het dan over kan nemen van Overheem, terwijl hij er nu nog maar 1,5 week is. Goed, het voordeel van Heerenveen natuurlijk wel boven bijvoorbeeld de Cambuur is wel dat deze selectie zo goed als bij elkaar is gebleven op een aantal posities na. En dan vooral in de basis van Overheem. Maar ja, het is een fijn begin. Vooral ook omdat je volgende week Ajax hebt natuurlijk, dat je die punten dan wel over de streep trekt. En die andere nieuwe speler, Lanroy Machine, zeg ik dat goed? Ja, niet Lanroy? Je zou zeggen Lanroy. Ja? Wat is Lanroy Machine? Lanroy Machine? Ja. En Darling Bladi. Ja. Het zou niet verwachten dat dat een Fransman is, maar dat is wel een Fransman. Die viel nog in. Machine is niet een echte linksbuiten. Die speelde omdat die Vera geblesseerd is. En Luca Ooyen kreeg toch niet de kans meteen in de basis. Hij heeft wel snelheid, heeft wel een actie. Het kan wel een publiekspeler worden. Ik denk wel dat het iets meer de spits is, inderdaad. En Bladi, dat kan wel een beetje een nieuwe cultspeler worden of zo. Die interviewde ik naar de tijd ook. Die heeft zo'n hele grote glimlach op zijn gezicht. Die zit overal van te genieten, lijkt het wel op een of andere manier. En die krijgt het publiek ook mee. Constant als je met het publiek bezig ook. BTB komt, dan is dit wel wat anders. Sevilla B. Ja, nou ja, hij is wel... hoe heet het ook weer? Benito Villamarín, hoe heet het stadion? Is hij wel gewend. Wij vonden dit wel heel gaaf, zei hij, qua sfeer. Dus ik ben wel eens bij Betis Sevilla geweest. Nou, dat is toch wel even wat indrukwekkender met die 50.000 man. Maar goed, hij had er heel erg van genoten. Het was wel grappig om te zien. Ja, jij hebt nu al in de gaten, Johan. Jij zit hier met het sportjournalistiek geweten van Friesland aan tafel. Jij kan het je misschien niet voorstellen, maar er is dus een speler bij Heerenveen, Roelof, die niet met jou wilde praten. Ja. Hoe zit dat? Marcus Linde. Ja, schandalig. Wie denkt Marcus Linde wel dat hij is? Hey. En ik zei ook, weet je wel wie ik ben? Nee. Marcus Linde zit natuurlijk een beetje met transferperikelen in de zin dat hij naar Braga kan. En wil. En ook wil. Dat ook wel even aangegeven. Heerenveen heeft de laatste tijd niks meer van Braga gehoord. Maar ze hebben wel, wat was het ook weer, 5 of 6 biedingen? Ben even kwijt. Dus ik denk, hij was ook echt heel goed. Dus de combinatie van hij heel goed en die transferperiode, ik denk, dan vraag ik hem voor na de wedstrijd even aan. Zo gaat het. Je vraagt dan 2 of 3 spelers aan en vaak de trainer. Maar hij wilde niet. Dus dan je moet het wel zo zien dat bij Heerenveen is het wel zo, je moet in principe. Dat wordt ook wel gezegd. Maar ja, als een speler uiteindelijk zelf niet wil, dan je kunt hem niet met een mes op een keel dwingen natuurlijk. Hij wilde dat niet. Ja, dat mag hoor. Ik bedoel, je mag ook een keer nee zeggen, daar niet van. Maar ja, ik denk dan ook, de wereld staat niet in brand. Je kunt gewoon vertellen toch, dat je graag naar Braga wilt. En dat je verder een hele goede wedstrijd hebt gespeeld. Maar goed, dat wilde hij niet. Nee. Maar rood is vuur. Heb jij wel eens interviews geweigerd, Johan? Nee. Dat je dacht, misschien nu even maar niet, want ik ga transfereren, weet ik het. Ja, als speler of als... Ik heb nooit naar Braga gekund. Maar, Nee, hè? Nee, ik heb niet... nee. Heb je wel eens een speler in bescherming genomen dat naar de tijd zei van, doe maar even niet naar de pers? Jawel. Ja? Dat gebeurt wel. Kun je een voorbeeld noemen? Een goed voorbeeld dan, hè? Anders gaan we fileren. Even te denken hoor. Rode kaart of zo. Ik kan geen concreet voorbeeld noemen, maar dat is meer als iemand met iets ernstigs in het nieuws is gekomen. Of als er
op privévlak wat is, dan hou je even weg. Tuurlijk Ja, ook, ja. dat zijn ook legitieme redenen wat mij betreft in ieder geval. Laten we het glas, Johan, toch weer even een beetje weer verder vullen. Als we die tegendoelpunten van afgelopen vrijdag 1 voor 1 afpellen, dan kunnen we ook concluderen, het waren gewoon individuele fouten. Van Rick Mulders, van Sky Fink, die misschien wat te makkelijk die bal verspeelt. 2 standaard situaties. Als je het zo zegt, dan valt het ook wel een beetje mee, toch? Nou, zo zeg ik het niet. Maar we hebben ook fases gehad waarin we goed in de wedstrijd zaten. Met name vlak na rust. En ik weet ook dat die jongens beter kunnen. En dat wij als team het beter kunnen doen. Dus ik zit niet er zo in dat begrafenis is geweest. Wij hebben nog 33 wedstrijden. En wij moeten elke week beter worden. Heeft het ook niet heel veel met verwachtingmanagement te maken? Dus Willem en de anderen hebben wel wat oefenwedstrijden gezien, ik dan niet. Maar ik ga dus ook met een bepaald verwachtingspatroon die wedstrijd in. En die verwachting was niet zozeer op basis van de oefenwedstrijden, maar wel op uitspraken binnen de club. Hè. Dus natuurlijk, daar zullen we ongetwijfeld straks nog wel wat meer over hebben. De uitspraak dat jullie het linkerrijtje willen aanvallen. Kruifvoetbal, aantrekkelijk voetbal. Dat dan het verwachting wordt van een gemiddelde kijker of supporter die naar zit te kijken en dan zo'n afmaatpartij ziet. Is dat ook niet de reden van de grote teleurstelling waarschijnlijk bij de gemiddelde supporter na de tijd? Dat weet ik niet, maar ik kan daar wel nog wat over zeggen. Want ik hoorde ook die verhalen over linkerrijtje en dat soort dingen. Kijk, wij hebben geen enkele reden of recht op om met heel stoer te doen. Wij moeten eerst zorgen dat we zoveel mogelijk punten pakken. En dat we ons echt goed kunnen vestigen in de Eredivisie. Dus wij moeten er alles aan doen om dat eerst voor elkaar te krijgen. Om erin te blijven. En daarna moeten we pas weer verder gaan kijken. En dat heb ik ook altijd gezegd. Dus ik weet niet hoe... Naar buiten toe heb je dat altijd verkondigd. Ja, zeker. Ja. En wat wij naar binnen hebben besproken, dat is iets waar we naartoe willen groeien. En dat is iets heel anders dan een doelstelling. En dat is er misschien verkeerd naar buiten gekomen. Dat weet ik niet. Maar wij staan wel met beide benen op de grond. Is het verkeerd naar buiten gekomen of is het verkeerd intern gecommuniceerd? Ik heb geen idee. Ik las erbij, wij niet. Nee, wij hebben dat intern. Wij hebben nooit als doelstelling linkerrijtje genoemd. Dus ik weet niet waar dat vandaan komt of hoe dat naar buiten komt. Maar ik denk dat ik hem, en dan vul ik dat zelf in, dat het hem zit in hoe je iets verwoordt. En inderdaad, dat jullie intern hebben uitgesproken dat ambitie voor dit jaar, komende jaren, om toe te groeien naar dat linkerrijtje. Maar dat is wat anders, ja. En, dat is wat anders. En dat niet de doelstelling dit jaar is om het linkerrijtje te halen. Dat daar de nuance zeg maar in zit. Dat denk ik ook, ja. Nou, is dat ook weer boven tafel? Maar ben je daarna ook nog met je spelers om tafel geweest van dit was niet de doelstelling die wij voor ogen hadden? Want wij hebben natuurlijk wel een paar keer, want Rick Mulders hebben we bijvoorbeeld ook nog bij de NOS gezien. Die dacht, we kunnen in principe het linkerrijtje wel aanvallen. Spreek je dan ook met je spelers van laten we dat soort uitspraken niet doen? Of laat je dat gaan? Nee, dat bespreken we wel. Wij moeten eerst bescheiden zijn en hard werken en zorgen dat we zoveel mogelijk punten pakken. Wat anders. Jullie gaan bij Cambuur. Leermomentje. Of zeg je van we hebben niks fout gedaan daarin? Nou, nee. Gewoon even zelfkritisch. Nou ja, dan hadden we moeten zeggen tegen de spelers. Dat zou kunnen. Nou ja, er is natuurlijk een moment dat jullie daarbij ergens blijkbaar een gesprek gehad hebben en dat dan uitlekt. Want ja, dat is gebeurd. Dat er dan wordt gesproken over het linkerrijtje aanvallen. En dat is dan de situatie. Dus dan is er ergens iets, of in de communicatie of het feit dat er gelekt wordt. Wat... Ja, ik had niet verwacht dat dat zo geïnterpreteerd zou worden. Zo. Dus in die zin, hadden we dat misschien duidelijker moeten zeggen. Maar uiteindelijk zegt een speler wat hij zegt. Hè? En dat. Jullie gaan met de tijd mee. En jullie hebben sinds kort ook een setpiece analist. Dat heeft elke grote club tegenwoordig. Vrij vertaald iemand die zich bezighoudt met standaard situaties. Had diegene nog vakantie afgelopen vrijdag? Nee, die had geen vakantie. Maar die helpt op de achtergrond. En wij proberen zoveel mogelijk informatie en zoveel mogelijk kennis toe te voegen aan de staf. En helaas kwam dat niet tot uiting de eerste wedstrijd. En waarin kan hij dan helpen?
Nou, dat gaat om allerlei dingen. Qua data krijgen we dingen aangeleverd. Maar dat gaat ook om het brainstormen over wat wij daar het beste tegenover kunnen doen. Wat een tegenstander doet. Eigenlijk over alle aspecten. Want ja, laten we eerlijk zijn, helemaal bij die laatste goal zag Thijs Jansen er een beetje weifelend uit. Die derde zou je nog kunnen zeggen, dat valt hem niet helemaal aan te rekenen. Maar is dat wel, zorgt dat er wel voor dat jullie mede daarom nog op zoek gaan naar een ervaren keeper om met Thijs Jansen de concurrentiestrijd aan te gaan? Wij zoeken al vanaf het begin nog een keeper die met Thijs de concurrentiestrijd aan kan gaan. En daar zijn we nog steeds mee bezig. Maar ik denk dat Thijs een hele goede keeper is. Heeft hij volgens mij de afgelopen jaren ook bewezen, in ieder geval op KKD-niveau. Maar ja goed, de Eredivisie is wel wat anders natuurlijk. Zeker, dat gaat hij nu laten zien. Dan, want Hidde Jurrius, die naam is natuurlijk gevallen. Daar zijn jullie mee in gesprek geweest. Nou ja, die kiest uiteindelijk voor Volendam. Maar dat is wel het kaliber, de categorie die jullie zoeken. Ook een keeper met misschien wat meer ervaring. Dat zou ideaal zijn. Ja, dus. Ja, nee. Kijk, als je een goede keeper kan pakken die al jarenlang in de Eredivisie heeft gekiept en die ook nog wat ouder is, die jonge jongens kan helpen, dan zijn wij de eerste die dat zullen doen. Maar heeft Heerenveen nog zo'n keeper over, Roelof? Misschien kun je Noppert bellen. Ja. Die nu wel 5 ton minimaal. Maar zal vast wel iets willen inleveren. Maar, ik weet niet of je het weet, maar voordat Noppert bij Heerenveen tekende, is hij op gesprek geweest bij Cambuur. Is zelfs nog medisch gekeurd, omdat hij toen wat knieklachten had. Uiteindelijk heeft hij toen voor Heerenveen gekozen. Dus ik heb hem nog bij Volendam meegemaakt. Ach, je kent hem van die periode nog. Ja. Nou, dan past wel in het plaatje. Ik zou het zeggen. En dan heb je een hotline. Weg bij Heerenveen. Je hebt een hotline, dus je kunt hem zo bellen. Hij wil in Maren blijven wonen. Ja, kan ook. Misschien. Ja. Nou ja. Misschien wil hij een paar ton inleveren. Ik ga hem niet bellen, zie ik. Ja, dan moeten jullie wat bijleggen. Ja, dan is het of Noppert zelf natuurlijk. Ja. Nou ja, misschien wat om uit te zoeken, Roelof. Over die andere keeper gesproken van Heerenveen, Klaverboer. Ja. Die zong nogal fanatiek het Fries volkslied mee. Ja, daar kunnen we even naar kijken. Ja, mooi om te zien. Ja, toch? Fanatiek, zullen we maar zeggen. Passievol. Ja, ik vind het wel mooi om te zien dat er wat jongens zijn vanuit de regio die doorgroeien. Nou, dat is in het geval van Ben Klaverboer ook het geval. En hij heeft wel echt wat met het Fries zijn, het vertegenwoordigen van die club. En ik denk dat heel veel mensen het mooi vinden dat hij dat op deze manier ook uit, door het best wel mooi fanatiek meezingen van het Fries volkslied. Doet Heerenveen ook slim natuurlijk door er even een camera op te zetten en dat naar buiten te brengen? Ja, nee, absoluut. Dat is ook een soort van commercie natuurlijk. Maar dat is niet de insteek van zijn rol natuurlijk. Bernd heeft het misschien niet eens geweten. Dat denk ik niet. Nee, dat denk ik niet. Nou ja, dus ik vind dat gewoon wel mooi om te zien. Hij deed het ook weer goed. Was stabiel. Er is ook interesse van Udinese, een Serie A-club. Een middenmotor in de Serie A. Ik weet dat hij een gesprek gehad heeft met de directeur daarvan. Alleen, concreet is het op dit moment nog niet. Maar hij heeft wel gesproken met de directeur. Ja. Dat is toch best concreet? Ja. Dat doe je toch niet vrijblijvend? Ja, nee, maar het is nog niet zo dat beide clubs in onderhandeling zijn over een eventuele transfer. Dus in die zin is het niet concreet. Weet je hoe hij er zelf in staat? Nee, ik heb toch contact proberen te leggen met hem, maar dat is me niet gelukt. Dus nee, dat weet ik niet. Maas Willemsen wordt ook genoemd trouwens met de Udinese. Goed, die is net aanvoerder geworden. Ja. Die gaat nu Heerenveen niet verruilen, toch? Die kans achter klein. Maar ja, weet je, als Udinese straks dubbele salaris biedt, dan kiest hij ook eieren voor zijn geld natuurlijk. Zo je weet hoe dat gaat in de voetballerij. Ja, maar goed, je zei net bij de stellingen, Heerenveen hoeft niet op zoek naar een nieuwe keeper. Jij verwacht dat Klaverboer gewoon blijft. Dat is op basis van mijn onderbuik op dit moment. Ik weet niet wat je daaraan hebt, maar geen idee. Maar dat is Udinese is op zoek naar een nieuwe keeper. Bijvoorbeeld, neem nog zo'n Braga. Braga heeft de keeper voor 30 miljoen verkocht aan Arsenal. Dus die hebben nu veel meer geld te besteden aan Linde. Waardoor de kans dat een Linde, denk ik, uiteindelijk die transfer gaat maken, wel groter is geworden. Maar dat het daadwerkelijk gaat gebeuren, dat is natuurlijk een ander verhaal. Udinese had een keeper. De keeper zat eerder bij Sparta, volgens mij. Koeien? Ja, die is geblesseerd geraakt, dus hij zoekt nu opeens een keeper. Die zullen ook vele lijntjes uitleggen. En als ze dan uiteindelijk bij een 20-jarige Klaverboer uitkomen, het zou kunnen. Maar dat is even aanwachten. Ik denk wel dat als ik hem altijd hoor over zijn eigen ontwikkeling, dat hij echt nog wel 1
maar ik denk eigenlijk ook wel 2 jaar nog wil blijven bij Heerenveen. Ik vind wel dat Heerenveen eigenlijk misschien nog wel eerder zijn contract nog eventjes moet openbreken. Maar dat is al eerder wel gebeurd. Maar ja, hij zit bijvoorbeeld nu ook in hiërarchie natuurlijk boven Noppen, maar hij verdient wel minder dan Noppen. Dus dat is natuurlijk wel, ja, dat wringt wel een beetje. Alhoewel het ook wel weer te maken heeft met de rare situatie waarin Noppen terecht is gekomen. En dat natuurlijk voor Johan Hansma al beslist is. Ja, goed. Die situatie met Noppert hebben wij opgelost natuurlijk. Dus dat scheelt. Ik denk niet dat dat gaat gebeuren, Andor. Ik denk niet dat dat gaat gebeuren. Het zou toch mooi zijn als hij wel binnen de provincie blijft. Ik weet niet, maar denk ook niet dat... kent Klaverboer het Italiaanse volkslied dan ook? Want dat zou dan wel... Fratelli d'Italia. Ja, Fratelli d'Italia. Heb jij iets met Italië? Nee, dat wil ik niet zeggen. Maar ik bedoel, als je het Italië gewoon. Als je het Italiaanse volkslied begint te leren, dan moeten we ons echt zorgen gaan maken. Dat is een beetje sterk. Even los van afgelopen vrijdag, Johan. Hoe zijn je eerste maanden bij Cambuur bevallen? Ja, heel goed. We hebben een goede staf. We hebben, ik merk ook dat er heel veel goede mensen bij de club werken. Die er allemaal heel veel zin in hebben. Die er alles aan doen. En samen moeten we er een heel mooi seizoen van maken. Ja, je kwam vanuit Spanje, waar je zonder werk zat, na je ontslag bij Castellón. In hoeverre is het dan weer wennen om weer hoofdtrainer te zijn en weer 24/7 aan te staan en ook nog bij een hele andere club in het noorden van Nederland? Hoe lastig was dat? Nee, dat is niet wennen. Daar had ik juist heel veel zin in. Het lastigere is meer het verhuizen en alles wat er dan bij komt kijken. Maar ja, ik ben al een paar maanden bezig natuurlijk vanaf dat ik het wist. Dus nee, dan zit je er wel snel weer meteen in, hoor. Ik zit nu trouwens te bedenken, maar de man die eigenlijk als eerst bekend heeft gemaakt dat jij op een lijstje stond bij Cambuur, de kandidaat was, die zit naast jou. Zo. Sorry, Johan. Ja. Heb je dat toen iets van meegekregen? Dat toen jouw naam in de media... Nee. Nee. Dat werd in Spanje niet gevolgd, Omroep Friesland. Ik probeer zo min mogelijk te volgen. Oh. Echt? Eerlijk gezegd. En lukt dat? Dat zeggen alle voetbaltrainers en ik. Ja, maar- Echt 9 van de 10 keer is het niet zo. Lukt dat inderdaad? Is dat te doen? Nee, maar Zoveel gezegd en gesproken je was. krijgt altijd wel dingen mee via. Of je komt er toch ergens tegen. Maar ik ga het niet opzoeken, nee. Nou, social media, dat geloof ik ook. Dat mensen, trainers ook dat uitschakelen. En dat is denk ik ook zeer verstandig. Maar ik heb echt inmiddels zoveel trainers meegemaakt hebben die dit zeiden. En dat ik volgens het hele seizoen door betrapte op het feit dat ze toch artikelen hebben gelezen. Dat ik denk, nou... Nee, maar vaak krijg je toch nog wat doorgestuurd. Of begint er iemand over. Dus dat hou je toch niet allemaal weg. Maar jij wil zeggen dat je nog nooit naar de podcast van Omroep Friesland hebt geluisterd? ik heb 1 keer gekeken. Oh, oké. Dat wel. Ja. Bij je aanstelling. Wat maakte dat voor indruk? Na mijn Ja. aanstelling. Ja, dat was niet. Daar ben ik nog steeds van ondersteboven. Zie je dat daar, ja. Goed om te zien, ja. Ja. Maar dat was toen nog in het Fries, hè? Dus dat hebben we nog niet benoemd. Maar we doen deze even in het Nederlands. Ja. Want Johan moet nog... En we hebben natuurlijk, je hebt een hele Ik kon een groot gedeelte wel volgen, moet ik zeggen. Je hebt natuurlijk een grote achterban in Volendam. Nou ja, die gaan natuurlijk ook naar dit programma kijken. Dus bedienen we een groot publiek. Jij woont nu in Leeuwarden. Je gezin is ook sinds kort overgekomen. Klopt. Ja. Was dat inderdaad, wat je ook al een beetje liet doorschemeren, wel hoe moeilijk? Dat je zoons en je vrouw zaten in Spanje en jij was hier aan het werk. En je hebt ze wekenlang moeten missen. Ja, dat is niet ideaal, maar dat was voor nu even de beste oplossing. Dus ik ben nu heel blij dat ze hier zijn. Ja. Uiteindelijk zijn ze vanuit Spanje hier naar Leeuwarden gekomen. En jullie gaan hier zeg maar een nieuw leven opbouwen. Is de bedoeling. Met z'n allen. Durf je dat inderdaad aan in het fluctueren van de voetbalwereld, noem ik dat altijd mooi. Want het kan van de een op de andere dag in één keer weer heel anders zijn. Dat is voetbal. Durf jij het aan om in Leeuwarden bijvoorbeeld een nieuw leven op te bouwen? Of zeg je van, nou ja, het is leuk dat ik hier zit en we zien wel hoe lang het duurt. Hoe gaat zoiets? Ja, de realiteit is dat laatste. Dus het kan in goede tijden heel snel gaan en het kan in slechte tijden heel snel gaan. Dat is... Dat werkt zo in het voetbal. En je bouwt dan een leven op in Spanje. En dan heb je kinderen, die leren ook Spaans uiteraard. Jezelf leert Spaans. En dan belt Cambuur, uit Leeuwarden dus. Moet je weer terug naar het hoge noorden, voor jouw gevoel. Wat was voor jou nou het moment dat je dacht van Cambuur, dat is echt een club die ik wil? Wat is nou de reden dat je zegt, ik wil naar Cambuur? Nou, ik kende best wel wat mensen met een link met deze club. En ik wist natuurlijk van het nieuwe stadion. En ja, dan kom je een beetje... in gesprek en dan kreeg ik al heel snel heel veel zin. Ik denk dat Cambuur een geweldige club is met echt nog een traditieclub met de sfeer in het stadion, het rauwe van een volksclub. En ik denk dat het ook een club is waar nog veel meer in zit. En
ja, dat moeten we nu voor elkaar gaan krijgen. Daar heb ik heel veel zin in. Hoe was dat in Spanje bij Castellón? Hoe was het werken daar? Hoe was die club? In het begin, toen wij daar kwamen, was het eigenlijk eigenlijk een soort amateurclub. En, Derde niveau toch? Ja, en daar kwam toen een nieuwe eigenaar. En die heeft alles vanaf het begin proberen weg te zetten. Dus daar hadden we heel veel vrijheid in om alles ook mee te helpen om dat op te bouwen. Maar dat was ook best wel een grote historische club. Dus in die zin zit er wel wat overeenkomst in. Ja, je bent er natuurlijk naartoe gegaan met Dick Schreuder. Heb je lang mee samengewerkt bij Katwijk, bij PEC Zwolle. Op een gegeven moment komt dan het moment dat hij wordt ontslagen, dat jij het gaat overnemen. Hoe was dat? Want dat was eigenlijk de eerste keer echt op eigen benen naast Jong Volendam, waar jij hoofdtrainer bent geweest. Maar dat was wel wat anders natuurlijk. Ja, toen hadden we 4 keer op rij verloren. Dus dat was geen makkelijke situatie. En toen nam ik het over. En dat is, dan sta je er wel meteen middenin. Dat kan je wel zeggen. Dus dat ging behoorlijk goed. En dat seizoen hebben we ook goed afgesloten. Dat is, voor mijn gevoel was ik daar klaar voor. En in de loop der jaren word je steeds meer dat je over dingen meedenkt. En dat je het gevoel krijgt van nou, nu zou ik het graag zelf willen doen. En dat was toen, er waren ook wat dingen gebeurd in het jaar daarvoor. Dus voor mij was dat toen alles samenkomend het goede moment voor mij. Wat was er gebeurd dan? Wij hebben een aanvaring gehad in dat seizoen ervoor. En waardoor voor mij ook de situatie veranderde. Want Dick Schreuder en jij. Ja, normaal gesproken zou ik altijd natuurlijk... ik had voor 4 jaar getekend als assistent. Dus ik ging er ook vanuit dat zo zou blijven. Maar dat gedeelte is veranderd na die aanvaring in het seizoen ervoor. Daardoor heb jij toen gezegd van dan in dit geval vind ik dat ik niet loyaal hoef te blijven. Inderdaad. Ja. Hoe is die verstandhouding nu? Want je gaat elkaar over een week of 4 weer tegenkomen natuurlijk. Ja, nee, niks. Dick doet zijn ding en ik doe mijn ding. Zijn jullie vrienden? Hoe zit het? Niet meer. Nee, daarom. Nee. Is het in, want waar zitten aanvaringen in natuurlijk? Want het ligt er nu een beetje boven. Maar... Ja, ik heb geen zin om daar lang over te hebben. Maar... Wat een duidelijk mag ook. Ja. Nee, daar heb ik geen zin om daar iets over te zeggen. Maar stel, je komt hem over 4 weken inderdaad tegen. Want dan is dus Cambuur en NEC op zondagmiddag. Schud je dan de hand? Jazeker. Ik heb hem al vaker gezien hoor. Dus het is gewoon, je gedoogt elkaar of je bent normaal fatsoenlijk. Ja, zeker. Ik heb daar geen problemen mee. Maar jullie vieren de kerst niet samen? Nee. Dus, Heb je het uitgesproken ook nog daarna of dat niet? Nee. En want ik snap dat je niet heel wilt praten, dat zeg je al. Dus we gaan daar niet heel uitgebreid over doorvragen. Alleen het houdt dan altijd... Nog een beetje. Nou ja, als je journalist bent en je doet dat niet, is het ook een beetje raar. Ja. Het laat namelijk ruimte voor suggestiviteit. Hè? Dus nou gaan wij het zelf invullen. En volgens mij kun je als het verhaal zelf goed is, kun je het beter in eigen hand wij houden. wij hebben gewoon heel lang heel goed samengewerkt. En op een gegeven moment is er een kink in de kabel gekomen. En dat was niet wat ik wilde, maar dat gebeurde wel. En, is het op privégebied? Nee. Okay. Nee. Dan laten we dat hierbij. Ben je nu eigenlijk een betere trainer dan 5 jaar geleden? Tuurlijk. Zijn Ben die jij heel een betere stellig? verslaggever dan 5 jaar Zijn geleden? die heel stellig? Ja. Ja. Oh. Zelfs jij bent een betere verslaggever dan 5 jaar geleden. Zo zelf. Daar Willem en ik heel anders over. Oh ja? Nee. Oh. Je probeert gewoon altijd beter te worden. En je ontwikkelt je. En dat zou raar zijn als dat niet zo is. Nee. Dat brengt mij dan ook op dat volgende punt van die ervaren spelers. Want het gaat maar over die leeftijd en die ervaring. En jij gaat daar op een mooie manier mee om. Want je zegt idealiter ervaren spelers. Maar heb je niet gewoon tegen Lars Lamboy gezegd... Ja, leuk Lars, maar alles onder de 25 kun je bij je houden? Want ja, jij bent een betere trainer. Wij zijn allemaal betere verslaggevers dan 5 jaar geleden. Je bent nou eenmaal gewoon... meer ervaren, je hebt meer bagage, je hebt meerdere dingen vaker doorgemaakt. Ja, je bent completer hoe ouder je wordt. Ja, en ik weet zeker dat Lars daar ook aan het zoeken is. En die doet er alles aan om dat voor elkaar te krijgen. Dus ik kan wel elke dag op mijn kop gaan staan op de tafel. En tot op zekere hoogte doen we dat met z'n allen. Maar we hebben te maken met wat het nu is. En
we kunnen ook niet zomaar wat... we kunnen jou ook een contract geven. Ben je ouder dan 25. Maar of dat zou helpen, dat weet ik ook niet. Ik heb heel veel doelpunten bij Trimoine 3 gemaakt. Maar ja, Nee, maar je begrijpt wat ik bedoel. Ja. Dus het is gewoon niet zo makkelijk. Ja, dat... Maar je had natuurlijk ook ervaring in huis, bijvoorbeeld vorig jaar bij Mark Diemers, die als aanvoerder de club bij de hand nam. Heb je toen niet gezegd, misschien moeten we die eens houden? Ja, ook dit is alweer 100 keer voorbij gekomen. En ik denk dat Mark 4-5 keer met de club om de tafel heeft gezeten. En ik ga ervan uit, ik weet zeker wel, dat beide partijen er alles aan hebben gedaan om daaruit te komen. En dat is niet gelukt. Nou, kijk, het is misschien wat flauw dat ik er inderdaad weer over begin. Maar het is ook meer omdat natuurlijk dan die roep onder de supporters op dat moment om ervaring. En hij past in dat plaatje. Dus die zeggen na vrijdag allemaal, teken zo snel mogelijk Diemers. Ja, dat begrijp ik. Maar dat hebben ze al 4-5 keer geprobeerd. Dat gaat niet meer gebeuren. Nou ja, dat denk ik niet. Anders was het al gebeurd. Nee, dat is niet eens een vraag. Maar had van jou wel mee mogen trainen trouwens? Hoe bedoel je? Had van jou wel mee mogen trainen met de selectie om een beetje fit te blijven? Hij heeft natuurlijk een aanvraag gedaan bij de belofte, Mark Diemers, om mee te trainen. En toen heeft Lars Lamboy gezegd nee. Maar had hij bij jou wel mee mogen trainen? Volgens mij heeft hij inderdaad bij de onder 21 gevraagd. Maar dat is nooit, volgens mij heeft hij het nooit bij Lars of bij mij gevraagd. nee, bij de trainer van de Nee, onder dat 21. snap ik wel. Maar daarom ook de vraag, had hij bij jou wel mee mogen trainen? Dat weet ik niet. Dat moet ik met de club overleggen. En er hebben heel veel spelers gevraagd of ze mee mochten trainen. En ja, dat is niet iets wat je heel snel doet. Want dat brengt weer allerlei dingen met zich mee. Maar in dit geval heb ik er nooit over hoeven na te denken. Er moeten idealiter nog 4 of 5 spelers komen. Nou weet ik, dat is het pakje aan van Lars Lamboy. Maar is er nog wel een potje? Want er is natuurlijk ook geïnvesteerd in Boehoudouane, die vorige week gepresenteerd is. Er is nog wel wat mogelijk om ook die 4 of 5 spelers nog aan te trekken. Daar is nog een potje voor, ja. En dat potje is afdoende om misschien ook ietsje meer te betalen voor dan misschien een ietsje meer ervaren speler? Of... Dat hoop ik wel, maar het is allemaal niet makkelijk. Er is een begroting naar de KNVB gegaan. En, voor het plan van aanpak? Ja, dat is allemaal heel strak opgesteld. En hoe ver dat op te rekken is, dat weet ik niet exact. Heeft dat ik het meest eigenlijk geschrokken ben vrijdagavond. Toen ik op een bankje zat te kijken zonder verwachtingspatroon. Nou ja, wel met een verwachtingspatroon er dus. Maar je ziet inderdaad 9 spelers in de basis. Nou, je weet van Bohoef, die heb je gezien spelen. Gewoon een goede voetballer. Viel een beetje tegen, maar oké. Dat kan in één wedstrijd gebeuren. Ik vond Henstra goed. Kun je ook aan alle punten zien dat het gewoon een goede voetballer is. Die groeit, die maakt stappen. Maar voor de rest dacht ik echt geen eentje in het veld waarvan ik dacht, jeetje, goede aanname. Goede paas. Lekker moment. Goed ingestapt. En weet wel, 1 keer 90 minuten is dan niet meteen afstrepen en zo. Het zijn ook, ik bedoel, 3 jongens die uit de Ajax-jeugdopleiding komen. Dus als er iets is wat ze moeten beheersen, is het wel... Dat heb ik niet gezien. Nee, dus kan het een incident zijn. Nou ja, dat hoop ik ook. Maar snap je dat ik dat gedacht heb na deze wedstrijd? Ja, als je 4-0 verliest tegen Excelsior, dan... Probeer even over de score heen te kijken ook. Het viel me kwalitatief zo tegen van een groot aantal spelers. Ik denk dat dat heel veel te maken had met een stukje spanning. En in iets van iets heel graag willen. Ja. En dan lukt het niet altijd. Maar ja, die jongens kunnen echt wel beter dan wat jij nu gezien hebt. Wat was voor jou nou het moment bij die wedstrijd dat je dacht van, dit gaat helemaal verkeerd? Nou, dat was kort na de 1-0. Toen zakten we heel ver weg. Ja, en dan op een gegeven moment als het 3-0 staat, dan moet er wel uit een ander vaatje getapt worden. Met een aantal omzettingen in de rust, die ook niet... Ja, in het begin nog even 3 minuten, 4, 5, 10 minuutjes dat je dacht van Rafi kreeg een enorme kans bijvoorbeeld. Maar daarna bracht het ook niet. Met een goede kans. Ja, daarna bracht het niet. Ja, dat is allemaal op 0-3. Ja, daarom inderdaad. Ja. Ja. Lekker belangrijk. Beetje lucht, jongens. We hebben de prijsvraag. Willem, ik geef ze aan jou. Dit zijn 3 collectors items. Petten die weggegeven zijn. Afgelopen vrijdag in het stadion. Maar goed, ze zijn niet te koop. En wij mogen er nog 3 weggeven. Ik geef ze trouwens eerst, Johan, aan jou. Want wil jij ze alle 3 signeren? Dan gaan wij ze weggeven. Willem gaat even de prijsvraag doen. Dan kunnen we heel makkelijk zeggen... we
verloten, we geven die weg. Want Nee, Cambuur geven we niet Cambuur zomaar gooit iets er ook weg. met de pet na. Maar dat Oh, doen we natuurlijk niet. Zo flauw zijn Hebben we we wel niet. een goede stift, want het is nu natuurlijk wel zwart op blauw. Hè? Dit is wel, Ja, maar die zie je de handtekening van handtekening Johan goed? is heel erg duidelijk. Anders geloven mensen ons Mooie niet. handtekening. Willem, jij kan de vraag stellen. Dat moet natuurlijk een vraag zijn over statistieken. Wanneer won Cambuur voor het laatst van Fortuna Sittard? Wanneer won Cambuur voor het laatst van Fortuna Sittard? Die doch ik wil niet vriezen, Sjoggens en vrienden en vriendin van deze podcast en harkers. Want wij hebben, zat je hem schenken en zelfs traaien petten. En dat binnen unieke collectors items. Want ze binnen farsen van de parsen komen ze. Want Johan Platte, de trainer van Cambuur, het er zijn handtekening correct opzetten. Ik denk net als het hem op camera sjost, maar het is echt weer. Ik zie hem mooi, hè? Ja, Hij stiet erop, Ja. keurig. Wij willen graag weten bij de statistieken, want ik ben helemaal van de statistieken. Wanneer wie nou de laatste keer dat Cambuur van Fortuna Sittard won? Goh. We hopen dat je dat zelf weet. Stiekem even Google je natuurlijk. Dat ken ik altijd, want we snappen dat je hem dit willen. Trouwens, krijg je in je traaienpetten of binnen traaien die in je pet krijgen? Ja, dat zullen we wel. dat Zet hem maar zullen even in hoe volle petnoot ze wollen. Nou, zet hem maar even in een volle petten dat je hem wil. En dan mail dat naar sport@omroepfriesland.nl. Geen nummer bijzetten, want Ander die belt toch net waarom. Arin al helemaal net. Wollen adres. Wollen adres, want ja, hoors krijgen ze net opstuurd. Dus deze prachtige petten, mooi. De handtekening van Johan Plat. Wanneer wie de laatste keer dat Cambuur van Fortuna Sittard won? Dat kun je dus sturen. Nee, sport@omroepfriesland.nl. In Sittard bedoelt dan ik, of dat net? Dat is toevallig de laatste keer dat wie in Sittard. Weet, Johan, weet jij het? Nee, is de vraag in Sittard? Ja, of in precies. Leeuwarden? Ja. Beide keren is het hetzelfde. Ja, Want de ja, laatste ja, keer dat ja, Cambuur ja, ja, won ja, was ja, in ja, Sittard. ja. Thuis verloren ze. Nou ja, Daar ben jij niet mee bezig, hè? antwoorden zien we allemaal. Statistiek in het verleden. Maar ja, ik heb het inmiddels hier voor me. Niet, maar ik denk misschien doelpunten te maken, even weggeven. Oh, Burak Yilmaz scoren voor Fortuna. Dat is Ja. mooi, hè? En 3 van de doelpuntenmakers, als ik me niet vergis, spelen nu in de KKD. 1 bij Emmen, 1 bij Almere City. Ja. Nou goed, we hebben alweer te veel prijs gegeven. Ik zou net zeggen, we moeten ook niet te veel, want dit zijn wel collectors Wij items. hebben hè? We moeten altijd, trots op zijn. Johan, ook als er een gast is, vragen vanuit het publiek. Ik moet wel eerlijk zeggen, die oproep om vragen in te sturen, die doen we dan vaak een paar dagen van tevoren in het weekend. En dan op maandag leggen we ze voor. Je kan je voorstellen dat de teneur een beetje hetzelfde is van die vragen. Beginnen met die van Bertrand. Die vraagt, voelt Johan zich ook in de steek gelaten door Lars Lamboy? Zelfs iemand met 0 verstand van voetbal kan zien dat deze selectie veel te licht is voor eredivisievoetbal. Bedankt, Bertrand. Dit zijn oprechte kijkersvragen. Dit verzinnen we zelf niet. Dit is wel Nee, voor dat maar ik snap wel waar dat vandaan komt. Maar kijk, ik snap als van een afstandje denk je van ja, teken 4-5 oude jongens, maar dat gaat niet zo makkelijk. En zoals ik net al zei, Excelsior die zat vorig jaar ook met heel weinig spelers begonnen ze aan de competitie. Die hebben toen volgens mij nog die 2 jongens van Vitesse getekend. Toen Vitesse failliet. Ja. failliet ging, zeg maar. Ja. Dus wij doen er met z'n allen alles aan om zo snel mogelijk nog 4-5 jongens toe te voegen. Maar voel jij je in de steek gelaten door Lamboy dan? Dat is de vraag, toch, of niet? Dat is de vraag. Nee, Ja. dat voel ik niet. Helemaal niet. Vraag van Jan gaat ook inderdaad, nou ja, de eerste centen zijn uitgegeven aan 18 tot 21-jarigen. Dit systeem met veel risico en een hoge back past kwalitatief op dit moment gewoon niet bij deze jonge knapen. Is het een idee om realistischer te voetballen tot we 2 of 3 meer ervaren spelers hebben? Nou, wij gaan zo spelen waarvan wij denken dat we de beste kans hebben. En dat kan soms wel eens net een tikkie anders zijn. Maar in de kern proberen we wel aan te vallen. En soms zullen we wel eens dingen aanpassen. Maar dat zullen we wel zien. Jij bent niet per se een 4-3-3 speler? Nou, ik hoef niet altijd met 3 man achterop te spelen. Dat heb ik ook niet altijd gedaan. Dus dat kan ook nog veranderen. Of afwisselen. Of, Afgelopen vrijdag was Jette natuurlijk ook vaak mee naar voren, waardoor boven Amova en Mulders achterin overbleven. klopt, ja. Hij stond vaak te laag, legde hij net uit. Dus. Ja, klopt. Maar ze bleven wel achterin. Maar ze hadden hoger als laatste linie moeten staan. Ja. En wat doe je dan bij het balbezit van een tegenstander? Want wat mij ook heel erg opviel is dat Excelsior er heel makkelijk onderuit voetbalde door Stijn van Gassel echt mee te laten voetballen. Die ging als een soort van extra verdediger tussen Plug en Meissen in staan, waardoor ze met 3 man konden voetballen. Ja. Probeer je dan een bal af te pakken? Nou, ik heb dat ook gezien. En dat wisten we al van tevoren. Maar ik heb daar heel weinig problemen uit gezien, hoor. Dus dat eindigde vaak toch in een lange bal naar voren. En dat was niet hetgeen waar wij problemen mee hadden. Goos vraagt, vader en zoon van de Vaart zaten vrijdag op de tribune. Willen ze nog een junior huren?
Dat denk ik niet. Gestreept door Damian van der Die Vaart. zetten we ook. Ik dacht nog, dat is natuurlijk een Rafael, teamgenoot. Damian van der Vaart, oud teamgenoot van Jetter, van Vink, van der Pavert. Dus dat zal misschien een vriendschappelijk bezoekje zijn geweest. En Rafael heeft Zou wel kunnen. ervaring, hè? Maar zou Rafael, kunnen. Ja, ja. je laat nu wel. Zou kunnen. Je laat wel weer wat open, Johan. Zetten we een streep door, net als Rafael heeft wel ervaring. Ja. Rafael mag komen. Nee, maar nee. Streep door Damian. Zet jij er maar een streep doorheen. Dan zet ik er een streep doorheen. Namens jou. Namens, ja. Laatste vraag was van Marijke. Maar goed, die hebben we eigenlijk al beantwoord. Die vraag was: de waarheid moet boven tafel vanavond. Heeft Plat echt over het linkerrijtje gesproken in een besloten bijeenkomst met de selectie? Hebben we het over gehad. Is duidelijk. Dan is er breaking Wou je news. er nog wat ook kwijt? Nee, ja. Oh, dacht ik. Heb je eraan geërgerd ook? Achie. Ja, toch wel, ja. Nou, ja, geërgerd, ik bedoel, nee, dat niet. Maar Cambuur is gewoon een grote club. We hebben een heel mooi stadion en we hebben heel veel ambitie. En daarvoor moeten we stappen maken in de toekomst. Dat zijn grote stappen. Maar daar moeten we wel richting aan geven. En dat is wat wij hebben besproken. En dat is heel wat anders dan doelstelling op korte termijn. Roelof. Anders. Suhaib Drioec voor 8 miljoen euro naar Rangers. Levert dat Heerenveen nog wat op? Ja, in ieder geval een solidariteitsbijdrage. Nou weet ik even niet. Daarover val je mee hoe lang hij in de jeugd heeft gezeten. Maar dat zal misschien een procentje of een half procentje kunnen zijn. Willem is goed met cijfers. Hoeveel Ja. is dat? Ja, zoiets, ja. Nee. Ja, een paar ton misschien. Ja. Ja. Is het definitief trouwens, Glasgow Rangers? Nou ja, of Celta de Vigo, maar waarschijnlijk wordt het Glasgow Rangers. Er is een akkoord. Belangrijker is dat Joey Veerman verkocht wordt. Want dat levert 10% op. Oh ja. Nou, we hebben hier een Volendammer in ons midden. En Ja. ik heb begrepen dat alle Volendammers elkaar onderling kennen. Is dat zo trouwens, of valt het mee? Ik ken niet alle Volendammers, als je dat soms bedoelde. Maar Joey heb ik wel eens, spreek ik soms wel eens. Ja. Weet jij meer? Ja? Nee, ik heb hem, wanneer Ja, was het? Een lekker. maand geleden of zo gesproken. Toen was het heel rustig. Maar je kent Robert Muren ken je wel goed, hè? Ken ik ook goed. Die heb je gebeld om naar Cambuur. Of tenminste te informeren van wat voor club is dat precies. Ja, maar dat heb ik met wel meer mensen gedaan hoor. Etienne Rijnen, Sipke Hulshof. Onder andere. Jouw zwager, want die heeft nog bij Cambuur gespeeld. Klopt. is wel al lang geleden, hoor. help me even met zijn naam. Kees Piertol. Oh ja, dat was hem. Eén wedstrijd, toch? In 2002 volgens mij? 2001? Waar zit het? Nee, Of wel 2000. later. 2008, 9 of 10, zoiets. Ja. Of zoiets in die tijd. Goed, Cambuur was dus in ieder geval niet helemaal nieuw voor jou. Dat kunnen we wel concluderen. Komend weekend natuurlijk de wedstrijd tegen Fortuna Sittard. Daarna Feyenoord en FC Twente. Dus ik kan me voorstellen dat een goed resultaatje een beetje lekker die zware partijtjes inhelpt. Kun je al iets prijsgeven over, wil je dingen anders gaan doen? Wat is er nou uit die wedstrijd van vrijdag gekomen dat je zegt, nou ja, hier kan ik wel wat over vertellen. Dit gaat richting zaterdag anders. Het lijkt me niet verstandig om dat hier te zeggen. Ja, maar in Sittard kijken ze geen Omroep Friesland. Ja, dat weet ik niet. Dat denk ik wel. Wat voor indruk, laat ik de vraag dan een andere vraag stellen. Wat voor indruk maakte Fortuna afgelopen zaterdag op jou? Want ja, ze hebben toch wel een beetje verrast in Eindhoven. Ja, een hele georganiseerde, compacte indruk. En ze zijn ook heel gevaarlijk op de counter. Wat Excelsior ook was. Zeker. Dus ben je bang om in hetzelfde mes te lopen? Nee, want dat gaan we voorkomen. En hoe? Dat ga je nu nog niet vertellen, maar dat ga is je ons... logisch. Maar, nee, maar ik kan me voorstellen, want Excelsior was inderdaad echt heel erg goed in die counter. Dat ging tik-tik en ze waren er vandoor. Ja, dat kun je bij Fortuna Sittard weer verwachten. Absoluut. Maar Fortuna zal ook wel hoog druk willen zetten hoor. En die willen ook thuis wat laten zien. Dus het wil niet zeggen dat ze alleen maar aan het counteren zijn. Zie jij Fortuna als een concurrent? Nou, ik denk niet zo in concurrenten, want je weet nooit hoe het er straks voor staat met iedereen. Maar ja, wij moeten gewoon proberen om elke wedstrijd de maximale eruit te halen. En ja, dan is dit ook weer een wedstrijd om voor de 3 punten te gaan. Vast onderdeel, Johan, van dit programma is dat we eindigen met overdenkingen. Dan geven we jullie alle 3 een keuze. Daar komen we dan niet op terug. We beginnen met Willem. En de overdenking voor Willem is, stel je kan kiezen over 2 weken, toch naar de eerstvolgende thuiswedstrijd van Cambuur of Jan Smit. Ja, ik heb echt oprecht een enorme zwak voor Jan Smit. Wat is dat? Ja, ik weet ook niet waarom. We komen er niet op terug. Mijn vrouw is daar ook behoorlijk... die vindt het heel vreemd dat dat zo is. Maar toch Cambuur.
Toch Cambuur. Toch Cambuur. Misschien de vragen aan zijn vrouw. We moeten kiezen tussen Jan Smit of Willem. Of Willem van Melden. Ja. Ja. Jan trad ook op zaterdag op, hè? Oh ja, dan kan ik alsnog op zaterdag naar Jan Smit. Ja, en zo is het weer opgelost. Zo is het eigenlijk. Wanneer is kermis zo? Dat is ook een paar weken toch? Begin september. Daar ben je wel bij dan ook? Daar ben ik niet bij. Niet bij? Nee? Nee. Nee, dat sta je dan echt... Mis je Volendam ook of valt het mee? Nee, kijk, al mijn vrienden en al mijn familie woont op Volendam. Dus ik kom daar. Ik heb nu natuurlijk veel meer mogelijkheden om af en toe een dagje terug te gaan. Maar ik heb het hier ook heel erg naar mijn zin. Jammer hè, dat ze eruit vlogen in die penalty-serie tegen Willem II. Dat was wel mooi geweest. Klopt, ja. Ze hebben Volendam. 2 keer met Telstar en met Willem II. Ja. en Willem II hebben ze 2 kansen gehad. Ja, dat was mooi geweest. Voor jou een terugkeer in het Krasstadion. Maar wellicht volgend jaar als Volendam promoveert natuurlijk. Hè, want daar gaan we dan vanuit. De overdenking voor Roelof. Udinese of Sportclub Heerenveen? Nou, ik kies dan wel voor Sportclub Heerenveen. Toch wel. Ja. Toch wel. Laatste voor Johan. Johan, als je mag kiezen. Het glas half vol of toch half leeg? Ja, wat denk je? Doe maar half vol. Ik denk, moeten je toch ook even makkelijk maken. Want je hebt het al zwaar genoeg gehad het afgelopen uur. Ja, nou ja. Kijk, dat is voetbal. Hè? Als je wint heb je vrienden. En als je 4-0 verliest, dan krijg je dit soort dingen. Dat hoort erbij. En aan ons de taak om zo snel mogelijk de rug te rechten. En een ander Cambuur te laten zien. De boodschap is vooral geen zorgen, geen paniek, geen stress. Het komt goed. Kijk, ik snap wel alle vragen. Alleen, we moeten die jongens ook een kans geven. We zijn net begonnen en er zijn nog 33 wedstrijden te gaan. En soms lijkt het net alsof er een begrafenis aankomt. Maar zo zit ik er helemaal niet in. Laten we afspreken. Natuurlijk, mits je dat wil, dat je over een paar maanden, over een half jaar weer eens aanschuift. En laten we hopen dat de vlag er dan heel anders bij hangt. En dat we het niet over een 4-0 nederlaag tegen Excelsior hoeven te hebben. In ieder geval dank voor je komst. Mooi dat je er was. Heel veel succes alvast zaterdag tegen Fortuna Sittard. Want dit wie alweer de uitsturing van de Sportcast. Ik heb geen idee waar er takom wieken op de stoel van Johan zit. Waar het te gast is. Ik weet wel dat de Wolf het in een vakantie van collega Arjen de Boer er dan weer op zit. Dat hij weer op deze stoel zit. En dat we dan dus waarom binnen mij een nieuwe Sportcast. Dank voor het zien, voor het hartje en graag een takom wieken. Hoi. De Sportcast waard mij mogelijk maken door Kunststof Kozijnen Fabriek Heerenveen.